Er is veel veranderd in de maatschappelijke ondersteuning, jeugdhulp en ondersteuning van mensen zonder werk. De gemeente is verantwoordelijk geworden voor deze vormen van zorg en ondersteuning. En daarbij wordt er steeds meer gekeken naar wat u nog zelf kunt doen, samen met uw familie, buren en vrienden. Natuurlijk blijft professionele hulp bestaan voor wie dat nodig heeft. In deze serie, Samen leven, samen doen, laten we zien wat dit betekent voor inwoners van de gemeente Venray. In deze aflevering van Samen leven, samen doen bekijken we hoe een vraagverhelderingsgesprek, ook wel keukentafelgesprek genoemd, in zijn werk gaat. WMO-consulente Loes van der Belen en de heren Romme vertellen hierover. Nou, ik ben hier op gesprek geweest omdat Leo een aanvraag heeft gedaan. Leo gaat naar de dagbesteding bij het kunstencentrum. Ik doe daar eigenlijk met houtwerken. En ook gaat hij naar de dagbesteding bij het Schubke. En eerst had hij daar een indicatie voor nodig, maar die liep via een andere organisatie. En sinds dit jaar doen wij als gemeente de indicaties voor de dagbesteding. En de indicatie liep af. Hè? De indicatie liep 30 juni af. Die liep stop. Ja, die liep stop. En dus vandaar eigenlijk de melding om te kijken inderdaad of die dagbesteding via de gemeente, of die daarvoor in aanmerking kwam. Nou ja, tijdens het gesprek, iedereen komt met een hulpvraag. En een hulpvraag is eigenlijk, die moet je duidelijk zien te krijgen. Dus dat is eigenlijk waar het gesprek over gaat. En die hulpvraag kan betrekking hebben op verschillende levensgebieden. Wonen, werken, dagbesteding, hulp bij het huishouden, mobiliteit. En dan komt er ook nog bij, het douchen komt er ook nog bij. 3 keer in de week. 3 keer in de week. Het zijn eigenlijk heel veel onderwerpen die belangrijk zijn in iemands leven. En eigenlijk is samen kijken of er een voorziening voor nodig is of hoe die hulpvraag opgelost kan worden. En of de gemeente daar iets in kan betekenen. Het zogenaamde vraagverhelderingsgesprek duurt meestal niet langer dan 1 uur. Nou, je merkt dat mensen vaak heel erg zenuwachtig zijn en dat ze niet zo goed weten wat ze moeten doen. En het handigste natuurlijk is altijd om wat medische gegevens, wat verslagjes die er zijn, om die klaar te leggen. Soms moeten we ook wel eens praten over een eigen bijdrage, dus dan is het altijd handig om wat financiële gegevens bij het gesprek te hebben. Dat zijn eigenlijk de dingen wat handig is. We vragen vaak ook legitimatie, dus dat is ook handig om erbij te hebben. En de koffie en de koekjes doet het af en toe allemaal eens. En de koffie en koekjes kan, hè? En die was lekker hier, hè? Toch? En hoe vond je het gesprek gaan? Prima. Als ik zei, moet ik een 9,5. Ik vond dat goed. Ja. Nou ja, na het gesprek dan ga ik naar het gemeentehuis. En dan is het eigenlijk mijn taak om alles uit te werken in een soort van verslag. Ik maak een verslag van het gesprek. De meerdere levensgebieden die ik net benoemde, wonen, werken, de dagbesteding, dat werk ik dan allemaal uit. En vaak bij de relevante gebieden, daar maak ik dan inderdaad aan kijken welke zorgvraag er is. En of de gemeente daar een maatwerkvoorziening voor kan geven. En die brief stuur ik dan weer terug, zo snel mogelijk. En in die brief wordt aangegeven hoe de gemeente de hulpvraag denkt te gaan oplossen. Uiteraard samen met u. Het leven is af en toe mooi, ja, maar je moet er zelf wat van maken. En dat doen we met z'n tweeën ook wel, dat komt toch goed, ben ik niet zo bang voor. Zijn mijn ouders ook, het is geven en nemen in het leven. En meer zeg ik er niet meer op. Of niet? Oké, vind ik ook. Heeft u vragen over onderwerpen uit het filmpje? Neem dan contact op met de gemeente via website of telefoon. Meer informatie kunt u vinden op www.venray.nl.